Het is een tweede stap in de grote metamorfose van de kranten. Een ierlijn waard de verslijnde farmjouwing van de kranten al veroren. Ik doe al is de nijtocht door een oerstap naar het tabloid, waar het definitieve besluit eerst uitstelt. Na december komt het er dochs van. Nou, de belangrijkste reden is dat een groot aantal lezers jou aan wanneer je hem oer. En uiteindelijk meid voor de kranten verzels voor de lezer. Dus dat is iets wat in belangrijke mate natuurlijk meespeelt. En toen je vlindhoekje bij de krantenkamer in alle tarierings, toen hebben we ervoor gekozen om eerst de farmjouwing en de restyling en de nieuwe indeling te maken. En in tweede instantie mogelijk te zien naar het formaat. Nevens haatredacteur Snijder voert de kranten de lezers net met de volle veroring in één keer confronteren. De LC is voor eerst nog net van doel een waaskranten te worden, zoals de meeste kranten nu today. Die discussie speelt op dit moment net. De focus leidt onkomend hier op de tabloid. Maar vanzelfs, dat jet erbij, zien we wel goed zien naar de relevantie van de midjeskrant. Dus dat we daar nog eens even goed naar zien, dat is een ding wat wist is.